De film gaat beginnen over 5 minuten, het fietsje door 3 dagen. Al die verklede laat ik dan weer zien. Veel lepen langzaam dansen teren door de straat. Het vrouwenplein was leeg en rustig. Wie weer zongen en weer stopte, weer klonk de echo. Het programma voor dit fietsje is niet nieuw. Je hebt het entertainment keer op keer zo schoon gemaakt. Verleef, beleef. Ding maar niet, het is een test. Heb je ook een trant gelaten wie ze zakte? Genoeg om nu maar weer te gaan? Ik dacht beginnen schmiegel. Wat gaan ze doen? Gaan zingen in de straten. Misschien wel een glas bier. Corona. De sfeer pakte hem wie een warm, heerlijk toes. Ga ik loeren, al die vrienden zijn daar. Kan ik ze vinden? Ga ik nu maar slapen? Ben ik moe? Oh, ik meen stappen. Carnaval, schoens van al. Oh, ik ga dich weer